Maar vooraan is het John de Leeuw tijd. Hij heeft hier een gezonde voorsprong met Ziris Dalba. En die lijkt niet van plan om te verzwakken. Ziris Dalba op Alkmaar gaat met voorsprong afkomen op het laatste stuk. Miss Price zet nog wel één keer de tanden op elkaar voor plek 2. We gaan op weg naar de finish en het is Ziris Dalba die wint. John van Harte, wat kreeg je hem lekker? Ja, op maat hè. Ja, volledig op maat. En ik denk dat hij zich aardig ontwikkeld heeft de winter door. Ja, Bas dacht zelf dat hij er nog niet helemaal aan toe was. Maar hij valt mij niet 100% mee in de koers. Hartstikke mooi. Rijder Kees Seipar. Ella Genie heeft de voorsprong nog altijd in handen. Magic John de Leeuw. Hij gaat het hier weer doen hoor. En met een straat. Het is hier de nummer 6 Ella Genie die wint. Super crack dat paardje. Het altijd doorloopt. Blij mee. Heel mooi Bas. Gefeliciteerd. John de Leeuw. Hij gaat op de foto. En een zuivere hattrick voor John de Leeuw. Hij is vandaag weer los. De leeuw brult op Alkmaar. Dat kan je gerust zeggen. En als u het kunt waarderen, dan mag u hem ook trakteren op een klein applausje. Wat een geweldige piekeur, John de Leeuw. Hij maakt het hier waar. 3 uit 3 achter elkaar. Gilarney F. Boko, John de Leeuw naar de zegen. En daar zijn de winnaars. Eerst maar even naar de man vanavond toe, John. Gaat lekker? Ja, gaat super. Je koos bewust voor de buitenkant? Ja, de binnenspoor is eigenlijk heel rul. En hij doet het zo makkelijk, dus waarom zou ik aan die reling blijven? Dan gaat de kar alleen maar zo achter je en we kunnen het zo makkelijk afdwingen, dus dan moet je dat ook doen. Heel mooi. John de Leeuw ontvangt de bloemen. De felicitaties vanaf de zijlijn voor John de Leeuw van Fred Handelaar, die zijn opwarme rondes aan het maken is. En dan kunt u de handen, dames en heren, voor een hele indrukwekkende Mary die de tijd heeft gekregen en het oogsten kan gaan beginnen. Gilarney F. Boko boekt de eerste overwinning uit haar carrière. En Mary met blauw bloed in de sulky, de hattrickman John de Leeuw.